Boneka. Ik heb op 2 manieren in de les gedaan. Dus in haar lijn gestaan, associatie lateraal en gaan roeien. En we hebben hem vanuit de basis gedaan, waar ik aangesloten ben, halve opening maak. En vanaf daar ga ik roeien. Beide kan ik ook erbij gaan lopen. En nu wordt duidelijk, als ik één kant op blijf lopen, wordt het roasted chicken. De andere kant op lopen naar de ballade. Het is een samengesteld figuur. En die boneka, die kan ik links op doen, rechts op doen, op de plek doen. Ook weer vanuit verschillende punten van connectie. Afwisselen met ballade, tilted turn, roasted chicken, etc.